Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne en dan met name noordelijk van Kharkiv. Vind je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan op dit kanaal. Druk ook op het belletje. Krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ik ga even naar de Deep State Map. En we zijn hier dus boven Kharkiv. Hier naar Kharkiv. En hier zijn die twee fronten die door de Russen geopend zijn. En het meest interessante deel is op dit moment hier. En dan gaan we even naartoe. En dan ga ik het eventjes groter maken. Want nu zie je het al gebeuren. Je ziet hier al dat die Russen een stukje hebben waar ze nu een beetje op een eilandje zitten. En ze zijn omsingeld. Dit grijze gebied, daar heeft dus eigenlijk niemand echt het overwicht. Dus het is niet zo dat hier de Oekraïners de zaak helemaal gesloten hebben. Maar wat ze wel hebben is volledig overwicht in de lucht en een volledig zicht over dit stuk. Dus die Russen die hier zitten, die zijn wel afgesneden. Dat is uiteindelijk het geval. En ze worden aan alle kanten aangevallen, want dit grijze gebied zijn soms Russen, soms Oekraïners. Het is een omstreden gebied, maar het is ontzettend moeilijk om hier te lopen, omdat de Oekraïne hier het luchtoverwicht heeft. En het luchtoverwicht niet alleen met drones, maar ook met vliegtuigen. Dus wat we nu zien, is dat Oekraïne hier ook hierachter fors huishoudt bij de Russen. Nou, wat is dan hier het geval? 400 man zouden daar ongeveer zitten. En ze worden al een week, anderhalve week lang bestookt door Oekraïne. Er zullen er niet zo heel veel meer in leven zijn, denk ik, van degenen die daar nog zitten. Er zijn er al een aantal, hebben zich overgegeven. En het is de vraag wanneer dit gewoon valt. Want ja, het is uiteindelijk niet vol te houden. Maar ja, ook is het even de vraag of het dan echt valt. Of dat gewoon op een gegeven moment er niemand meer is. In leven is, moet ik bijna zeggen, om de zaak nog te verdedigen en dan lopen de Oekraïners gewoon naar binnen. Rusland probeert nog wel steeds aan te vallen. Dat blijft toch iedere keer het geval. Oké, dat was die situatie bij die stad. We zien hier twee fronten die er nog steeds zijn. En het is nu ook zo dat de Russen hier een heleboel mensen verzameld hebben om vanuit hier aan te vallen. En wat er ook hier is gebeurd, is dat die Russen dus een verzameling manschappen en materieel hadden. Maar Oekraïne met artillerie en met drones, maar ook met raketten vanaf vliegtuigen, hier dat achterland geraakt hebben. Die mannen die klaar stonden om aan te vallen, zijn fors aangevallen. En die aanval is een beetje in de kiem gesmoord. Dat gebeurde ook hier en ook hier. Dus het is nu echt zo dat het initiatief is bij Oekraïne komen te liggen als we hier kijken. Rusland erkent dat nog niet, wil nog steeds aanvallen. Maar die aanvallen worden eigenlijk al voordat ze ingezet worden gepareerd. En dit heeft echt ongelooflijk veel mensen en materieel gekost voor de Russen. Het is het niet waard, laat het duidelijk zijn. Als je daar reëel naar kijkt, dan zeg je van ja, waarom doen ze dit? De Russen hebben daar blijkbaar een reden voor. Het kan zijn, orde is orde, dus we doen het. Dat kan zijn. Het kan ook zijn dat de problemen elders zo groot zijn dat ze zeggen, ja, we moeten wel dat front hebben. We moeten die Oekraïners hier bezighouden. Anders komen we elders in de problemen. Of anders kunnen we niet doen wat we daar willen doen. Want bij Avdiivka zijn ze nog steeds wel aan het aanvallen, maar het momentum begint er wel een beetje uit te raken. De Russen stellen nog steeds dat er een zomeroffensief gaat komen. Ja, ik zie wel en hoor ook wel over wat aanvallen waar ze aan het voorbereiden zijn. En dat is onder meer in deze regio, en waar dan 10.000 man liggen. Maar dat is te weinig om een echte doorbraak te forceren. Waar zijn die 100.000 man gebleven die ze hier voorheen hadden liggen om dat te doen? Nou, dat kan ik wel zeggen. Die zijn de afgelopen 100 dagen omgekomen. Dus in die zin gaat het gewoon echt wel heel slecht met Rusland. En ze missen een stukje structuur. Er is één ding wat ik nog wel wil vertellen over wat er hier gaande is, hier bovenin. De Russen hadden gezien van Oekraïne dat het aanvallen met een man of 5 en dan een aantal groepjes, dat het heel succesvol was. En die groepjes dan later, als ze hebben aangevallen, samenvoegen tot een groter geheel, waardoor je dat front kon sluiten. Dat is een briljante opzet gebleken voor Oekraïne. Dus Rusland dacht, gaan wij ook doen. Wat er vervolgens gebeurde was dat die 5 man, groepjes van 5,
die werden allemaal afgemaakt. En er is nooit een moment gekomen dat ze daar een groter geheel van konden maken. Waarom ging dat mis voor de Russen? Nou, dat is heel simpel. Die methode met 5 man aanvallen, een eigen doel hebben en dan vervolgens samenkomen, vergt van je als soldaat dat je realiseert wat je aan het doen bent. Dat je bent opgeleid, dat je je taak goed weet en dat je dus ook weet van hé, nu moeten we even gaan opletten, waar zijn onze collega's? We moeten één front gaan zien te krijgen. Ja, mensen die 2 weken geleden van de straat afgeplukt zijn, die hebben dat inzicht gewoon pertinent niet. Die verdwalen. Ze zijn met z'n 5 aan de hand, er wordt er 1 kapot geschoten, de rest is in paniek. Gebeurt van alles, behalve dat wat je verwacht. Dus wat er gebeurde was dat er een aantal soldaten een beetje rond begonnen te lopen. Niet meer wisten wat links of rechts was en ja, stuk voor stuk werden afgemaakt. Dus dat was een complete mislukking, die hele nieuwe opzet. Dat lukt dus gewoon pertinent niet met soldaten die niet opgeleid zijn. Dus Rusland moet weer naar een nieuwe methode zoeken. Een eigen methode van de Meatwave werkt niet. Die kleine methode van 5 man, zoals Oekraïne die heel succesvol toepast, die werkt voor hun niet. Wat werkt dan wel? Ja, Rusland blijft zoeken net zolang tot ze of iets hebben gevonden of dat soldaten op zijn. Daar komt het in feite op neer. En hier is het toch echt wel zo dat de soldaten echt beginnen op te raken. We hebben voorbeelden van formaties die met 100 man gingen en er blijven er maar 12 over. 50 man, er zijn er 6 over. Dat soort zaken. Dus zoveel. En we zien nu ook, dat hoor ik dan ook, dat er relatief veel Russische soldaten zich nu toch willen overgeven. Die kans is er niet altijd, want als er drones zijn die in het achterland aanvallen, dan heb je geen kans om je over te geven. Ja, dan ga je er gewoon aan als die drone aanvalt. Maar aan het front, daar zie je dus wel dat de Oekraïners die Russen graag gevangen nemen. De reden is heel simpel, die kunnen ze later uitwisselen tegen Oekraïners. Dus die Oekraïners willen echt wel gevangenen hebben. Alleen ja, als je dus wat dieper achter de front bezig gaat met drones, ja, dan kan je gewoon geen gevangenen nemen. Die mogelijkheid is er dan niet. Ja, dan is het jammer voor die Rus die door een drone gezien is. Die is letterlijk gezien. Nou, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een like. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je, tenminste als je ingelogd bent, notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Lees ook de beschrijving van deze video. Daar staan ook wat links naar financiële websites. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!